Dag jongens en meisjes, papa's en mama's. Jullie kennen me nog wel, Pipo P, maar dit is mijn vriendje en hij heet Jim. Zwaai even. Zo, goed zo. Hij is een beetje verlegen. Jim, hoeft niet bang te zijn. Het zijn allemaal lieve kindjes daar, kijk maar. Dit is Jim. Hij komt uit China. Daar heb ik hem opgepikt, want hij was verstoten uit de groep, hè Jim. Omdat jij, als chimpansee, een staart hebt. Zien jullie dat? Een staart. Dus, toen is hij meegekomen. En jouw achternaam is Pansé. Dag, Jim. Ja. Zeg maar dag. Oh, goed zo. Oh, kijk, geen gekke.